we zeggen naar Nathan Vreed. Het wordt een spetterende show. En het komt vooral door graffiti-kunstenaar Klaas Lagerweg. Hij kwam deze week in het Nijs met zijn prachtige portret van Saskia Uilenburg. Ja, er zit te zien hoe die daar mooi onder het werk is. En dat doet hij bij u dus echt live in de studio. Ja, en dan de mystery guest. Riet mooi wat er achter dat scherm zit. En nou al zit te zwitten, ik weet het zeker. Maar eerst rouwen we door de Wieken van Friesland. Ja, die Wieken van Friesland. Wat gebeurt er zo toch in die weken? Wij hebben nou over heel wat oors. Want de vraag, bist al donor, die zal de komende weken geregeld steld worden. Want dan is het de donorweken. Bekende Nederlanders en patiënten helpen u dan oer om donor te worden. Want ja, die zijn eigenlijk nog heel erg nederig. Ze zijn fiestemin. Je hebt bijvoorbeeld in het Madden wacht je nog 129 mensen op een nije nier. En de vraag is dus, bereiken die campagnes die het dus volgende week uiteindelijk zetten haar doel wel? Ik praat hierover met Rick Gerritsen. Hij is donatie-intensivist in het MCL in Ljouwert. En Lammert Kooi, hij is nierpatiënt en vicevoorzitter van de Nierpatiëntenvereniging Friesland. Goeie heren. Ja, normaal zeggen ze wat zijn mensen die je binnen. Het is het publiek toch die vreselijke mobiele telefoon even uit. Maar Kooi, jou hebben hem bij je, want wat kan er gebeuren elk moment? Ik kan gebeld worden. Ja, ik zou het ook heel mooi vinden als ik gebeld word, want dan ben ik weg. Ja, want jou zit er nou, hoe lang wacht je? 3,5 jaar wacht ik op een nier. En ja, de kans wordt steeds groter dat die komt. Ja. Heb je een idee hoe heeg je staat op zo'n list dan? Dat kan je niet zeggen. Het gaat erom of als de nier uitstekend bij je matcht en je staat er maar een paar weken op de lijst, dan krijg je hem. Dat is oneerlijk. Nee, dat is niet oneerlijk. Je wil de beste nier hebben. Oké. En als ze nou bellen, wat doe je dan? Dan zeg ik, Rolf, bedankt, ik ga weg. Oh, dan moet ze nog even wachten. Nou, ik gun hem jou wel trouwens, hè, maar... Nee, maar je hebt wel tijd om naar Groningen te gaan en dergelijke. Maar ik ben dan ben ik vanavond stuk in Groningen. Ja, ja, want wat soort budget had er nou bijvoorbeeld je een verkeersongeluk krijgt of een hersenbloeding en ja, de familie zei van nou, die nier die mij wel voor donatie. Wat gebeurt er dan met jouw leven? Hoe zou dat verhoren? Ja, je raakt in ieder geval een stuk dwang kwijt dat je iedere week 3 keer per week moet dialyseren, 4 uren. En ik hoop dat ik daar ook dan minder moe van word, want dat is eigenlijk mijn grootste probleem. Dat ik weer aan het werk kan. Ja, dat heeft gewoon heel veel impact op je leven. Maar is het een heiligmakend beeld? Of heb je wel twijfels? Want je weet nou wat je hebt. Ik weet nu wat ik heb, maar ik ben 45, ik ben nog betrekkelijk jong. Ik durf het risico wel te nemen, want ik weet ook dat transplantaties niet altijd goed gaan. En dat er ook best wel een heleboel dingen niet fijn gaan. Ja. En ik wil dat risico wel nemen, want ik zie er gewoon meer voordeel in zitten. Gerritsen, dan ging ik naar Jota, want ja, als er dan een ongeluk gebeurt... of Ian krijgt een hersenbloeding. Wat is jouw rol dan, Craig, in dat hele proces? Wat kun je voor hem budgetten? Nou, in eerste instantie zo min mogelijk. Want iemand die bij mij komt, die komt om beter te worden. En dat moeten we heel goed beseffen. Dat donatie is altijd een goed gevolg van iets vreselijks. Ja, want jij zit op een intensive care. Ja, ik behandel mensen met een levensbedreigende ziekte of aandoening. Ja, maar het gaat verkeerd. Als het verkeerd gaat, ja, als we besloten hebben dat iemand niet meer beter kan worden, dan gaat hij overlijden. En op het moment dat iemand overleden is, kan je gaan vragen aan de familie of ze organen zouden willen afstaan. Jou doe je dat dus echt? Dat doe ik, ja. En dat is net sterker nog, ik probeer dat ook aan mijn collega's te leren. Ik geef daar ook lessen in om te zorgen dat je dat goed doet. Ja. Maar dat is wel een heel heftige bron. Ik bedoel, dat is een rare vraag, denk ik, om dat te stellen. Raar niet, wel moeilijk. Je komt natuurlijk met een vraag op een moment dat die familie er absoluut niet op zit te wachten. En ook niet hun hoofd naar heeft staan om dat soort moeilijke beslissingen te nemen. Maar
Er zit ontzettend veel tijdsdruk op. Het moet op dat moment beslist worden. Je kan niet zeggen, nou kom over 3 weken nog eens een keer terug en vertel eens wat het geworden is. Het moet dan beslist worden. Maar maakt het dan nog uit of die mensen al een donorregistratie? Precies, dat was het. Ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat veel mensen zich registreren. Want dat maakt het gesprek voor de familie zoveel makkelijker. Ja, wat kom je nou dan in? Als iemand in het register heeft aangegeven dat hij geen donor wil zijn, dus dat kan ik heel goed begrijpen, dat moet iemand zelf weten, dan wordt de familie niet benaderd met de vraag. Dus je bespaart de familie een heleboel pijnzingen over iets waar je zelf al iets over beslist hebt. En als het andersom is, als iemand als donor of bereidheid tot donatie in het register staat, dan weet de familie dat als ze toestemming geven, dat ze in jouw geest handelen. En is het dus ook veel minder stressvol. Dus als je aangeeft wat je wil, maak je het voor de nabestaanden zo vreselijk veel makkelijker. Ja, dus dat is dan het registreren, dat is dus heel belangrijk. Wat wie nou het laatste peteer wat je hoort? Zou die mensen ja of nee? Ja, ze zeggen bij mij bijna altijd ja. Ja? Komt het omdat je overredingskracht hebt? Overredingskracht is het niet. Ik vind het zo ontzettend belangrijk dat het gebeurt. En ik kom, denk ik, gedreven over. En dat maakt dat mensen snappen hoe belangrijk het is en hoeveel plezier ze iemand anders mee kunnen doen. En wat het voor de nabestaanden kan betekenen om het verlies te verwerken. Dat ze meestal toestemming geven. Het belangrijkste is dat je het gesprek zo doet dat mensen niet de minste twijfel krijgen over de belangen van iedereen. Je moet de timing perfect zetten. Eerst moet beslist zijn dat iemand is overleden. Punt. Ja, want daar wil ik eigenlijk we hebben al hier de kranten lezen in Denemarken. Een famke komt bij u te komen, wil de ouders al peteren gewoon hebben en tas hebben van nou, helle die organen er maar uit. Ja. En dan komt ze niet een keer bij. Ja. En dan komt er dus echt een discussie op gang in Denemarken waarvan heel veel mensen nog steeds, ik wil geen donor meer wezen, want ze zijn op ziek naar mijn orgaan. En ze denken net te goed om je lippen. Wat vind je ervan? Van zo'n stelling? Zeg maar, hoe het precies gegaan is, weten we natuurlijk niet. Ik heb ook alleen de stukjes uit de krant. Ja, maar er is wat verkeerd gegaan. Ja, absoluut, er is iets heel verkeerd gegaan. En met name in de timing. Je moet pas over orgaandonatie spreken als je de behandeling hebt afgesloten. En niet daarvoor. Het neemt niet weg dat dokters net mensen zijn. Dus in voorspellen maken ze wel eens vergissingen. Ga je dat wel eens mooi maken? Gelukkig niet, nee. Gebeurt het in Nederland wel eens straks? Je moet even 2 dingen heel goed onderscheiden. Mensen die doneren na hersendood, de meeste donaties gaan naar hersendood. En dat is een absolute diagnose die volgens allerlei regels en protocollen gesteld wordt, dat je hersenen echt niks meer doen en ook nooit meer wat gaan doen. Mm-hmm. Dat is nog nooit verkeerd gegaan. Nee. In Nederland niet en in de wereld ook niet. Maar dat hebben ze dus in Denemarken wel verkeerd gedaan. Ja, ik denk dat dat een ander soort procedure is na het stoppen van een in principe behandeling. En daar wil het nog wel eens wat meer grijs zijn. Alleen als je de timing goed doet, dan zou dit niet mogen gebeuren. En toch gebeurt het, Kooi. Ja. En dan hoop je op die nier. En denk je nou dan denk ik van verdorie, hebben we dit weer. En dan willen die mensen krijg vast het begin van die donorweek jou ze die nier net voort. Of willen ze net registreren? Ja, dat gebeurt. Maar ik blijf er. Dit zijn excessen. Overal worden fouten gemaakt. Maar toch binnen heel veel mensen die zeggen daar in Denemarken, ik wil niet meer mijn donor afstaan. Dat kan ik maar ik ben er ook van overtuigd dat als jij ook persoonlijk het contact aangaat, dat mensen kan overtuigen om donor te zijn. Om een simpel voorbeeld te geven, ooit op mijn werk waren een stel collega's in gesprek over het doneren van moeten we nu wel donor zijn of niet. Waarom? En ik zat op tafeltje naast en in de kantine tikte op de schouder, doe het dan voor mij. En toen was het duidelijk. Ja, dan komt er een gezicht bij. Zullen we eens even zien naar alle spots die de jarenlang al op televisie binnen om te zwagen voor extra donor? Ja. Het is, hij ziet er net zo uit als een hersen. En bij mij zit hij hier. Bedankt voor mijn nieuwe lever. Orgaandonor, ja of nee? Weet het van elkaar. Er zijn genoeg momenten om het erover te hebben. Kijk op donorvoorlichting.nl. Wacht heel even. Wij geven vanavond geen nier weg. Ben jij al donor? Ben jij al donor?
Ja, Cor, we zeggen over van allerlei verschillende reclames die voorbij kwamen binnen. Maar het hoogtepunt eigenlijk wel die donorshow. En toen kwamen er een heel soort bij. Is dit een goede wijze om het zo te doen, denk je? Die donorshow zeker. Want daar wordt op een gegeven moment wordt het publiek zo ontzettend geprikkeld. Positief en negatief, dat er over wordt gesproken en dan wordt er echt over nagedacht. Maar er zijn zoveel... Ja, want dat werkt het niet. Want ik ben te min donoren. Nee, ben ik niet met je eens. Er zijn genoeg donoren en er zijn te weinig nieren. Niemand gedood. Ja. Maar wat zou even jou de beste methode wezen? Wat zou nog echt helpen om het spul op gang te helpen? Nou, wat op dit moment heel erg goed zou werken is... Stel dat Prins Friso zou komen overlijden en de koninklijke familie zou het publiek maken... dat zij al de organen van Prins Friso ter beschikking zouden stellen voor donatie. Ja, dan krijgt het in één keer een hele andere lading en dan... Ik denk dat dat heel erg goed gaat. Zeg je dit nou als persoon of als vicevoorzitter van de Nieren? Ik zeg het als persoon. Als vicevoorzitter zeg ik het niet. Omdat we het daar niet over hebben gehad. Dus ik weet niet... Nee, maar het is wel een hele uitspraak. Ik ben heel veel mensen die zullen hier onstitten ondernemen, denk ik. Ja, misschien wel. Maar ik denk dat het een impuls krijgt in Nederland die heel positief zou zijn. En ik denk dat het Koningshuis goede zou komen en ook de hele discussie over transplantatie. Ik weet niet wat u ervan vindt. Wat vind je ervan? Want dit is natuurlijk wel een uitspraak. Ik heb mij ook, zeg maar, toen de Friso het ongeluk had gehad, heb ik me ook uitgelaten over zijn manier van behandelen. Dus ik denk dat ik daar ver van blijf als je niet erg vindt. Ja, nee, wat ik nog wel even heel belangrijk... maar ik wil het wel van je weten, want het is een essentiële vraag. Natuurlijk is het... Want maar hij is toch een mens? Ik zou het van de koningin, maar zijn vrouw gaat erover, niet de koningin. Natuurlijk zou ik dolgraag willen dat als hij in aanmerking zou komen voor de donatie, dat hij dat zou toestaan. En dat is denk ik een goed signaal. En denk je dat het echt gebeurt? Hoe weet ik dat nou? Ik ken de koningin niet en ik ken de Mabel niet, dus ik weet niet hoe zij daarin zit. En ik weet al helemaal niet of Friso daar zelf een keer iets over heeft gezegd. Dus ik geloof dat Mabel Wisse-Smit volgens mij een vaarvechter is voor orgaandonatie. Nou, dan zal zij ongetwijfeld toestemming geven. Ja, maar dit is een discussie die ik al spelen vlak nadat hij dus in het ziekenhuis lag. Toen had geen stijl wat toen zijn. En toen kwam er ook een heel soort los. Waarom is dat zo is het ontzettend belangrijk te snappen dat je orgaandonatie aan de orde komt als iemand dood is. Friso is niet dood, dus dat is helemaal niet aan de orde. Het is pas aan de orde als iemand is overleden. Ja. En dat is denk ik zo belangrijk te snappen dat bij registreren in het register geef je aan dat je als je op een hele specifieke manier overlijdt, namelijk op een intensive care, aan de beademing, dat je dan donor zou kunnen worden. En de kans dat je donor wordt is aanmerkelijk kleiner dan de kans dat je ooit een orgaan nodig hebt. Het enige wat je doet door te registreren is je familie helpen, zodat zij niet meer voor jou hoeven na te denken. Maar je denkt dat dat een verkeerde boodschap is nou op dit staat? Nou, ik zou dat er wel prettiger in willen hebben, of wat duidelijker in willen hebben. Wat is dan de vraag? Wat moet je dan zeggen? Nou, dat je de bereidheid hebt om misschien donor te worden. Niet dat je donor bent, want bijna niemand wordt donor. Nee, nou, we hebben natuurlijk ook zelf eventjes, of natuurlijk. We voelen het wel aardig, we praten hierover, er zitten een heel stuk mensen in het publiek. We hebben bij binnenkomst vragen van, ben je donor, ja of nee? En nou, ik zeg dat, we hebben soms wat mensen gevraagd, want ik kwam een ploeg vrij wat let. Die kwam uit Zuid-Bierum, dus ik kon me net meer wat vragen. Nee, hè. Dus van de soms steeds 14 ja en 13 nee. Ja, maar dus er is niemand donor, want iedereen die hier rondloopt, die is er gelukkig nog. Ja, potentieel. Dus mensen die toestemming zouden willen geven, mocht ze in de bijzondere situatie zijn dat het zo komt. Ja, en als de helft dat niet wil, dan moet er nog meer aan voorlichting gebeuren aan deze groep. Ja. Oké. Gaan we straks een uurtje met ze zitten. Ja, ja, je kunt nog maar eens praten, dus ben je nog wel even. Gaat die telefoon nog? Ik verwacht het niet. Nee, maar ik hoop binnenkort. En het zal gebeuren op een moment dat ik er niet klaar voor ben. Dat het me vreselijk onhandig uitkomt. Ja. Maar dat accepteer ik wel. Maar dan stap je dat avontuur in? Dan stap ik het avontuur in. Nou, een soort sterkte ermee. Dank u. Ik hoop dat het goed komt. Hier dank heren voor dit peteer. Ja, aanstaande minuut jaren jou over allerhande activiteiten in Zuid-Bierum. Ik zei het al, het publiek is hiervan. En we rieden waar de mystery guest is. En ik wil nou eigenlijk wel even zien wat Klaas Lagerweg hier achter me eigen het wan is. Maar dan zeg je hem eerst dus even naar wat hij nog meer mak had.
Ja, dat is even een hele snelle blik op wat Klaas al hier makken heeft. Ja, Klaas, het is ongelooflijk, hè? Want heel veel mensen die weten dat vast net. Dat ze toch louder of ze komen toch steekjes. Nee. Dat is eigenlijk heel herkenbaar. Maar ik wil het eerst even helemaal wat je nou makken heeft. Want heeft dat iets te krijgen met de discussie hier rond tafel? Ja, de uitgangspunt is een hart, dus een orgaan. Ik zeg een appel trouwens. Ja, en ik wil er toch wel een beetje een fruitig geheel van maken. En nee, appel is sowieso goed voor in natuurlijk. En wat zou het mooi wezen dat er orgaan kweekt worden kon. Oh, dat is niet stelling. Nou, waar wit is dat de toekomst dus een soort haast een product worden. En vandaar dat het in elkaar rint. Ja, het is dus een appel die de vorm heeft van een hart. En maar zijn streepjescode zo van alles is eigenlijk wat te keep. Nou, misschien. Dat zou mooi wezen voor deze mensen. Dat ze dus in de winkel misschien later in de toekomst een lever of ja, zo van onderin wezen, denk ik, kooi of net. Ja, dat zo onderin wezen. Dat lang kort. Ja. Hey, nou, dit is mooi, dat is je best. Maak het vaker van dat soort maatschappelijke tekening? Net zo vaak. Nee. Nou, waarom net eigenlijk? Nou ja, ik ben meer een observeerder. Dus wat ik zag, de dagelijkse omjouwing, dat pakt me meesken op objecten en dat wil ik graag vastlezen en vereeuwigen. Ja, we hebben hier de Saskia. Ja. Ik zal me hem goed voor de camera houden. Saskia, dat is in blokjes dan steeds, maar ik denk dat Rembrandt dit station hier dan die toch van... wat heeft er met mijn vrouw uitfretten, maar toch wel heel mooi, hè? En daar heeft ik een heel soort bijval uit gekregen. Ik denk dat ik nog wel zo'n zakkelitten ken. Ja. Waar kwam deze inspiratie waar hiervoor? Ja, ik zoek een opdracht van voor het HCL, een graffiti-platform op Groeneweg. En Saskia 400, dat was het thema. En toen kwam ik op het uitgangspunt, de meesters nieuwe technieken. Ik denk, ja, dan maak er een nieuwe techniek bij. En dat is de pixelwun, de moderne toets. Dus die kerst daar heel goed in zien. Dus het is een combinatie van realisme en grafisch. En dat lijkt me wel. Dat is juist wat meer in uw. Nou ja, daar heeft er een soort ondacht mee gekregen. Dat heb ik wel gewoon. Ja, dus dat valt me eens knop. Ja. Maar dan komt dus uit de graffiti. Is dat iets van de jeugdzonde? Dat is dan midden in de nacht maar een bivakmuts op en dan... Nou, de bivakmuts niet, ja. Nee? Maar nee, dat is het wel in begonnen inderdaad. En maar ik hield vrij snel in de gaten dat ik daar meer mee wil. En dat is gebeurd. Ja, dat is gebeurd. Ze nemen daar de moderne Joopie Huisman. Dat is nogal wat. Ja, dat was een uitspraak van een vriend van mij, Ilko Venema. Ja. En nou, ik vond het wel mooi. Maar waarom? Want ik bedoel, Joopie Huisman, die geven dat natuurlijk wel van zijn hele mooie werken. Nou, ik heb een keer mijn huid zien hand schilderd, dat er een zwier checkje eruit. Ja. Nou ja, en die link weer natuurlijk snel aan. En geen klompjes? Geen klompjes, nee. Maar wel de meisken en de aparte meisken, dat spreekt mij echt zeker aan. En de puurheid. Hey, ik wil eens even inzoomen op dit werk, want ik zag graffiti en dat is dit, hè? Bij deze ja, dat is maar behulp van spuitbus. Kist dat dus wat van Charlotte? Hoe is je maar werkers? Nou, helemaal naar je kleren trouwens? Of, Ik ken hier... ja? Dit is heel mooi spul. Dit is ik nog transparant verf, dus dan kan ik heel mooi nuances onlezen. Voor gezichten is dat ideaal, schaduwen ombrengen. Nou, die appel die kent daar natuurlijk wel wat ja, want dat is gewoon penseel, dus de bist ik gewoon... Ja, ik alles maar, toch alles terug elkaar. Dit is acryl en ja, het roept lekker, ja. Goed voor de orgaan. Ja, hey, en wij doen vaak wat, hè? Mooie dingen die je makken worden bij Net op Vreed. Ja. Ik doe het eigenlijk net te vregen, maar heeft je nog een soort van idee, mooi? Nou, ik wil het schenken aan de patiëntenvereniging van de Nieuwe Patiëntenvereniging. Dus bij deze. Nou, dat is toch maar. Een mooi plekje op het dialysecentrum. Dus daar zijn we heel blij mee, dankjewel. Ja. Nou, bij deze. Graag gedaan. Ja, spontaan hier. Ja. Klaas, vielen dank. Klaas. Ken de mensen daar mooi naar zien uit zo'n dialyseren binnen en een beetje hoop. Hè? Ja, nou, denk ik wel. Hij is toch nog een soort van... Je had toch altijd wat troost. Ja, je had wat troost. Okay. Ja. Nou, geef verder, want hij is nog lang het kleren. Ja, je zit aardig op, ja. Dus soms moet ik haast oude maar ik pruts nog een beetje mooi de achtergrond terug. Okay. Hey mensen, ben je hem er al hier klaar voor? Helemaal een vraag in Hollen, want ik kan zo bij hem deel komen. Want we beginnen met de mystery guest. Ja, we zullen eens even beginnen. De mystery guest, het is alle weekend toch weer spannend. Ik ga hier even heen. Je zit hier achter het silhouet, dan moet je even vreetje, gewoon een vraag waar ze ja of nee op stellen kunnen. Ze kennen. Ja, weet je, zit er in de kunst? Nee. Heb je nog een vraag? Is je wel eens op televisie? Ja. Is dat bij Omroep Friesland? Ja. Heb je nog een vraag?
Nee. Nee? Heb je nog een vraag? God, ik weet het ook net. Even maar even uitdenken. Even zien. Omroep Friesland. Is het politiek? Nee. Is het muziek? Nee. Praat er Fries of Stellingwerfs? Fries. Het is moeilijk, hè? Zeg je eens wat. Doe je ook op radio dingen? Ja. Heel bediend al, Moes? Ik. Piet Paulusma? Nee. Maar zou het dan wezen? Geert van Thun. Geert van Thun? Geert van Thun? Nee, toch? Nee. John Havinga? Ja. Ja, John Havinga! Daar is hij, hey. Ja, hoi. John, nou, dat is de eerste keer dat ik daar in Hoors kom. Ja, dat is veel van mij, hè? Ja, nou, kom zitten. Ja. Nou, daar is hij een levende lijve mee. Kun je maar aan zijn oren zitten, hè? Vindt hij wel leuk, denk ik. Nou, John, studio. Over mij hoorn. Nee, ik weet toch helemaal niks. Nee, dat is ik zo. Ik weet echt niks. Ja, ik moest hier terug in sluip door en al je gongen. Hoe voelt dat? Ja. Nou, ik ken er wel net waarom vinden. Hey, ik ben wel nieuwsgierig daar eigenlijk. Ik lees nooit wat door die. Nee? Nee. Nou, ik zit ook op Twitter, Tjensburg, dus ja. Oké. Maar hier wil ik in. Dat is bij u de valstien van Piet? Ja. Wat doe je nog meer dan? Ik ben dagelijks bezig met het waar. Ik ben eigenlijk de rechterhond van Piet, hè, dus. De rechterhond van Piet? En de linkerhond. En de linker, ja. Nee, er is natuurlijk een heel soort dwan in het waar. Het is elke dag opnieuw bezinnen of het klopt, door wat te jaren. Database met veel worden, met verhalen kunnen worden en het met al je kloppen. Ja. Ze zeggen wel eens, ja, als het van iemand van televisie dan zit er niet echt heel oors uit. Maar dat heb ik bij daar een beetje het gevoel. Oh, ja. wat speelt er gewoon? Nou, dat heeft een pak om, dat zal misschien ook wezen. Ja, dat moest van de vrouw. Oh, dat moest van de vrouw, oké. Hey, de kist het geweldige spel. Bist de rij om het wetten voor de dokter? Ja, ik had het nog net jaren die. Maar, nee, dat is een heel soort mensen net. Maar de meeste zelf een slinger Jan. Want ja, ik ben wat gemeenwest al een keer. Dus de meeste die lot zelf. Best echt. Nou, kom op, even een jengst. Hij maakt een beetje op de joker. Ah, jammer. Nou, dan komen er dus een paar vragen. Reet is persoonlijk. Wiet is maatschappijvragen. Ja. En dan moest eerlijk antwoorden en dan moest eigenlijk gewoon helemaal los. Ja? Ja? Net als skieterig. Oké. Streelt het die ego dat mensen daar herkennen op stritten? Nou, daar ben ik net echt mee bezig. Nee, ik vind het wel leuk als ik complimenten krijg. Maar dat vindt iedereen, denk ik. Maar het mensen mij herkennen op stritten, dat zit ik net echt zo mooi. Maar gebeurt het vaak? Ja, het gebeurt wel eens, maar dan vind ik het wel leuk om dan nog eerst even niks te zeggen. Maar hoe gaat dat dan? Dan rennen ze voorbij en dan smoezelen of spreken ze die echt om? Ja, de meesten spreken me net om dan. Maar dan zullen ze nog een keer zitten en dan tinken ze. En dan, soms is er iemand die vraagt van, hey, waar ken ik tijd toch van? Nou, dan op een gegeven moment dan zeg ik het wel. Maar, ja. Want als het just met Piet, die is natuurlijk echt, dat is echt wel een hele bekende Nederlander. Ja, ja. Dus, ben je jaloers op? Of zo is het bijvoorbeeld Wolle misschien wel, zei het? Nee, ik heb wel eens gehoord van sommige mensen dat hun chin valt. Dus ik ken natuurlijk moeilijk zeggen hoe wat chin valt. Nou, dat ze bekende Nederlander binnen, dat is geen privacy meer heeft. En er is niks dwan of het luidt op stritten. Ja. Nou, dat mag je maar willen. Dat mag je maar chin kennen. Ja, en dan denk ik van, nou, daar zit ik net op. De kist geen spul meer maatje in de winkel, hè? Nou, bijvoorbeeld, ik bedoel, iedereen Tjensburg is dat zo snel. Dus dat zult Pieter ook wel vertellen kunnen. Ja, maar er komt toch vaak op televisie mensen zeggen. Het Nijs vooral is heel populair. Ja. Je moet natuurlijk denken om hoe je eruit zeggen, hè? Dost er direct iets speciaals om? Bist er gisteren wel eerst even naar de kapper of was er echt een picobello erbij in? Nee, eigenlijk niet. Nee? Zo misschien wel matten. Ja. Net. Maar weet je, het een heel mensen als dat niks skelen kan. Nee, maar het gaat vaak op korte termijn. Zo van, nou, dan moest... wacht even, Leeuwiem dat trouwens. Misschien hoe dat hier in de pronk zit. Ja, nou wel. Ik geloof er helemaal niks van. Ja, nee. Ja. Nee. Hij heeft geen opdracht gekregen van Piet. Zullen we een orenvraag van? Ja. Marcel, we hem draaien. Even wat hulp draaien nou. Ah, Wieten. Nou, dat is... Waarbruchten beïnvloed je de economie? Is dat... Ja, wat vies ervan? Ik zal even... Ja, ik geloof wel dat het is. Ja? Ik ben laatst op een symposium geweest dat we organiseert door de recreatiebranche. Ja?
En dan hebben we een heel interessante discussie over het feit dat als de waarsverwachtingen net kloppen, dat dan mensen binnen die een heel soort afzezingen krijgen. Dus het waar beïnvloedt het wel. Maar ik denk dat de mensen toch ook wel zelf een beslissing daarin nemen. Dus wij doen in ieder geval al iets best om de waarsverwachting zo goed mogelijk te vrienden te letten. Maar zo goed mogelijk, zo mooi mogelijk? Nee, zo realistisch mogelijk. Zo realistisch mogelijk. Dat is mijn uitgangspunt. Maar toch wordt er ook wel eens zo van, het is altijd naar de weekend, dan zeggen ze dat het beter wordt en dan valt het eigenlijk weer af. Nee, dat is net zo. Dat is, nou mag ik wel steeds de laatste 4 of 4 weken is dat wel zo. Dat de hele tijd op de snelheid weer beter is. Ja, daar kunnen we net gewoon niks van verloren. Ja. Nee, heeft het wel eens mooi maken voor een clubmensen die bellen van nou, we hebben het dwarfsfeest of weet ik veel wat. Ja. Wat wordt het? Eerlijk, hè? Ja, dat ik een verkeerde verwachting heb. Nou, dat is toch, ik krijg een beetje mooi. 1 op 1 millimeter mooier. Ik probeer gewoon altijd mooi te denken met degene waar het voor is. Ja, maar dat waar doet wat het doet. Ja, dat waar doet wat doet. Maar soms willen mensen graag weten, mag ik een tent of maak ik een tent hier of net? En dan maak ik een realistische verwachting maken. Dus dan hoe ik het net mooi te maken het is. Nee, dat doe ik net eigenlijk. Nee. Oké. Nou, wat ik wel eens dingen is dat ik zijn heb dat het droep loopt en dat er rein komt. Ja, dat gebeurt heel vaak, ja. Nee, heb ik het idee. Dat heel vaak. Maar dat doet Piet echt. Is dat in ervaring? Nou ja, het komt vaak meer nu hieraan. Nou, ik hoor hem maar een slinger om. En even op die joker, alsjeblieft. Oh, jongen. Nee, dan doen we deze. Te weinig jokers. Ik ben al hier een beetje. Ja, ik vind het ook al te min. Vies die zelf ik te zwier. Oh god. Ja, wel wat. De mooi wel wat daar. Ja, er zit al iets wakje onder. Ja. Nou ja, dat... hoe kan dat? Dus best net ontsporten of zo? Nou, ik weet dat toen april, mei wie ik lekker bezig met hut erin. Maar toen kreeg ik een knieblessure, dus toen moest ik het 8 weken mee ophouden. Ja, daar komt er wat doen. Ja, maar is het fietsen toch? Of roeien? Ja. Dat doe ik net. Nee? Roeien en fietsen, nee. Nee, maar dan mag ik op televisie natuurlijk. Hè? Dus dan mag je een beetje om denken. Dat zijn ze mensen wel wat frustrerend van nou. Denk je er een beetje om? Ja. Nou, dat ik Duits op televisie kom, dan zoek ik misschien wat meer aan. Nou net? Nee. Ik ben gezongen en... maar vies het echt vervelend om dat in dat in die site van, hé jongen, dat is groeit? Ja, dan denk ik wel van, verhip. Nou, maar hij had eigenlijk ook gelijk, denk ik. Ja? Ja. En die vrouw, zou die wel eens wat ervan? Nee, die is heel tevreden mee. Ja, die is zelf ik wat te dik, dus. Nou, maar net denken dat ze zo breed is, ja? Waar is ze? Als ze dit bramsje, dan krijg ik... Is ze hier, hè? In de buurt? Nee. Nee? Ze zit thuis. Oké. Ze zult vers voor omsje, dus... Oké. Nou, ze is net 150 kilo, ja. Net 150 kilo? Nee. 100? Nee, ik weet het net precies. Wist het net? Nee. Daar zullen we maar erop horen? Ja. Dit komt net goed. Jouw maar een slinger on. Oh, wieten. Zullen we gewoon voor de grap eens een keer een joker doen? Ja, doen we dat. Ja? Wat is er zo bijzonder aan de joker? Weet ik eigenlijk ook niet. Maar ik maak je die vragen ook niet. Ik ben net zo braaf als ik liek je. Ja, ik voelde, maar dus toen ik dat voor het eerst op televisie dacht ik, het is wel een brave Hendrik, dacht ik. Ja, het is wel een nette jongen. Net iemand roegrantie. Nee, nou, ik ben kom maar op met die anekdotes. Ik ben opgegroeid in Friesland en daar wien wij wel aardig notoir. Nou ja, heeft die jongens van Havinga weer. Oké. En dat wij naar je Spakenbeb gingen, die wen in Greensland, in Tezingen. Dan wie het echt altijd zei van als John en of in ieder geval de familie Havinga erom kwam, dan ging er een beetje in geroezemoes voor het dorp van jongens, pas op, want de Havinga's. Wat dien je hem dan? Ja, van alles. Terug het dorp in en spulmaatje. Maar wat voor leeftijd is dat? Nou, dat wie tot ik hier of Stolven weer. Dus, Tolven. En daarna? Puberteit. Heeft het wel eens best wel eens oppakt? Nee. Nee? Nee. Doe wel? Nee. Okay. Dan moest ook ik misschien even Steven Verspakt. Ja, ik heb natuurlijk wel eens blazenmatten, maar net veroordeeld of zo. Nee? Wie kreeg een onder? Wij hebben een keer in Kalmersweg, wie dat mijn autonij hebben de klok in. Hebben we wat dingen kapot maken. De alarmklok, hoe heet dat ding? Die sirene hebben we onder praat maken. Ja. Mijn autonij. Dus het ging al je tegelijk al. Die jongens werden we maar weer in. En daar had de politie toen nog wel even bezorgd, moesten de scheren betalen. Dus, Oké. Maar voor de rest, nee, ik ben net niet die al hier... En als bijvoorbeeld, want dat is ook altijd wel mooi wie is om te zien hoe het hier is. Bijvoorbeeld in een auto, hè? Bist dan bijvoorbeeld ik wel eens lelijk op in als die in de auto zit en die riet net trouw? Ja, ben ik wel eens lelijk. Huh? Wat dan?
Voetdruk even. Ja? Middelvinger? Dan shit er even op. Of Middelvingers? kant. Maar knipper die bijvoorbeeld in? Nee, ik knipper die net. Middelvinger ik net, maar dan... nee, dat doe ik net. Nee, ik ben dan wat... Nee, ik wou wel graag opzitten. En als er een van Marie die niet opzit, dan heb ik zoiets van een game aan de kant. Maar, of hij is me op film zet of zo. Nee, dat hebben we net hier. Nou, bedankt John, want het zit erop. Oké. Er zijn nog genoeg vragen, maar dat toch voor de orenkost. Oké. Bedankt, hè. Ja. En leuk dat jou maar even een applaus voor zien. Doe maar even lekker zitten. Ja. Wij gaan naar de minuut, want die is van Sijs Birem. Ik verlies je van alles. Hoi, Martin. Hoi, goedemiddag. Wat is het ook niet? Bist je aan het knutselen in West? Even hobby hier geweest. Oké. Vind je hem? Ja, ik vind het heel crisp. Dat in 2 minuten, hè? Hey, die minuut begint nou erin. Ja, nee, ik kom hier dus om namens het dorpshuis in Steksbieren met Waard. Daar gaan we dus allerlei leuke dingen gaan we daar doen. Bands, gaan we toneel in de toekomst gaan we doen, wat films gaan we vertonen. En onder andere morgen hebben we een geweldige Rammstein tribute band. Een van de 2 beste op dit moment tribute bands die in Europa toeren, die staan morgen in het Waard. Oké. En het Waard is het dorpshuis, hè? Het Waard is het dorpshuis, ja. En gebeurt daar ooit nooit wat? Dat gaat zat gebeuren. We gaan het nu helemaal nieuw oppakken. We gaan dus proberen toch iedere maand wat leuks te doen qua activiteit, toneel en dergelijke. Ik heb nog 20. Ja. En dus, we hebben nu, morgen hebben we dan Van Het is echt een hele goede Rammstein tribute act. Dan hebben we 24 november hebben we ook nog een hele leuke band, Someday. En dan gaan we tegen die tijd ook nog een hele leuke radioactie meedoen op Omroep Friesland. Oké. Dat we dus kaarten gaan weggeven. Nog even een website dan? www.itwaard.nl W-A-E-D. Nou, jou een applaus, want dit is te knap, hè? Een minuutje. Oké, bedankt. Succes en mooi. Ja, wil je hem nou ook een minuutje scoren voor bij Neet op Vreed? Dan kun je dat even mailen naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Dan wie dit Neet, ontnaaien Wieke Vreed en elke keer een prachtige vakantie te wensen.